Keizer en Carola Smit nemen met pijn in het hart afscheid van hun trouwe tourlimousine en overhandigen de sleutels aan de nieuwe eigenaar. BZN, daar gaan we naartoe, want die hebben vandaag hun oude trouwe bolide, een knoepert van een Chevrolet, overgedragen aan de nieuwe eigenaar. En dat is de band zonder banaan. Jawel. Carola Smit en Jan Keizer kwamen de auto vanmiddag zelf afleveren. De band zonder banaan is helemaal vanuit Brabant naar Volendam afgereisd om de BZN-limousine op te komen halen. Ruim 8000 euro hebben ze neergelegd voor deze unieke Chevrolet. Een tweede auto erbij is voor ons nog wel eens ooit makkelijk. We zijn niet onbekend met het fenomeen Wegenwacht. BZN, BZB, Volendam, Volkel. Ja, er zijn te veel overeenkomsten om die wagen te laten staan. Dat geld gaat naar Kika, een stichting die zich inzet voor kinderen met kanker. De band zonder banaan is zo blij met de auto dat de feestband vanaf nu BZB heet. De heren hebben ooit zelfs nog nummers van BZN gezongen. En ze zingen speciaal voor Jan en Carola het BZN-nummer Old Callahan. Jan Keizer is behoorlijk onder de indruk van de Brabantse versie. We moeten het uitbrengen, want daar hebben ze een kraker mee, zeker weten. Dit is in deze uitvoering, op de straat, ook in de clip, met een trommeltje. De overhandiging van de BZN-auto is toch ook wel een emotioneel moment voor de leden van de Volendamse band. Ze hebben duizenden kilometers en uren doorgebracht in het voertuig. Die auto, ja. Daar hebben we alleen maar echt leuke dingen in meegemaakt. Leuke gesprekken en ik hoop dat zij het net zo leuk krijgen in die auto als wij. BZN bestaat dan niet meer. Jan en Carola zijn inmiddels allebei druk bezig met een soloalbum. Jan mist BZN nog niet. Het is juist leuk om het een keer met andere mensen te doen. Want ik heb het nu 40 jaar met de band gedaan. Mis jij Jan wel? Ik wel, ja. Kijk, die vertaalt ze voor tv, maar dat is niet zo, hè. Jawel. Volgende week komt BZN nog één keer bij elkaar voor een etentje. En daarna is het dan echt voorbij. De BZN-auto is in elk geval goed terechtgekomen.